waardevolle de jury zegt. Voor de herbestemming van het voormalige vliegveld Tempelhof in Berlijn presenteert dit stedenbouwkundige ontwerp dit stedenbouwkundige ontwerp een uitermate geslaagd concept. Op elk niveau en elk onderdeel is het plan trefzeker. Hij slaagt op overtuigende wijze in zijn bedoeling om de unieke kwaliteiten van de locatie zichtbaar te maken en de plek een nieuwe betekenis te geven voor de stad. Trefzeker wordt ingespeeld op de specifieke Berlijnse context door de locatie op een ontspannen wijze te ontwikkelen tot een uniek nieuw landbouwproductielandschap in combinatie met wonen. Het plan wordt op verschillende niveaus op efficiënte manier georganiseerd. Er is een helder raamwerk en door middel van een structuur van poreuze bouwblokken kan de woonfunctie groeien in een parkachtige context. De plankaart blijft schematisch, niet alles wordt vastgelegd. Het concept biedt daardoor voldoende vrijheid voor verschillende toekomstige ontwikkelingen. De bestaande bebouwing van het vliegveld wordt op respectvolle wijze in het plan opgenomen. Door het gigantische terminalgebouw of enkele strategische plekken te doorbreken, wordt niet alleen de barrièrewerking in de nieuwe context op doeltreffende wijze bestreden, daarnaast wordt op passende wijze de nationaal-socialistische monumentaliteit gerelativeerd en de indrukwekkende constructie zichtbaar gemaakt. De nieuwe invulling is tenslotte erg goed aangesloten op de bestaande stad. Realisatie van het plan zou een grote inspirerende aanwinst voor de stad betekenen. Gefeliciteerd. Misschien is het goed dat we even nog een keer alle prijswinnaars en dragers van eervolle vermeldingen het podium opkomen. Voor